De felicitaties vooral binnen voor Martijn Barto. Hij speelt zijn 100ste wedstrijd in dienst van Harkemasse Boys. Maar de Boys zetten minuut een in de eerste helft. Het is Reinder Slager die hier volslijn die bal verkeerd rekt. En Sammer een mogelijkheid voor Karim Tjengachi die het maar correct niet de goal verdwijnt. En in de eerste helft is Excelsior superieur. En in de tweede helft maakt Harkemasse Boys dus bijloeken. Maar de eerste wapenfeiten binnen weer voor Excelsior. En dan is het rekken. Het is Nick Davina die in de 53e minuut de voorsprong voor Excelsior ondertekent. En dan maakt er wat barre bij de Harkieten. En er bad ik wat. Er wordt bij vlagen heel aardig tikken. Maar het laatste paasje, daar ontbreekt het vaak aan. De werklust is er. En bij tijden nek de combinaties. Mart Dijkstra, Barto, Mart Dijkstra en derde goal van Roel van der Meulen. En 5 minuten later is het alweer in Liekwicht. Prachtig combinatiespul van Harkemasse Boys. En de wedstrijd leidt weer vol slijn hierpen. En in die fase binnen de Boys beter. Er zijn omzettingen in op middenveld en er komen meer kansen. Oebeles Kokker, oh die leidt en daar stiert net in. Och, hier nou zelf uithellen. Dat hier in dit geval legitiem was. Nee, het was net de wedstrijd van Oebeles Kokker. En Harkemasse Boys verjeet hier de voorsprong te nemen. En dan slaat het Nederland daar. Want daar verdwijnt het lopke in de goal. Hij komt op namen van Karim Tjengachi. Maar het is een eigen doelpunt, zou ik het wel stellen, van Reinder Slager. Via de voet en de jerm verdwijnt de bal oer Jacob de Vries. De safvolste eigen goal. Zien Harkemasse Boys. En 5 minuten voor tijd liep het pleit besluchten. Ja, de Vries baalt, maar de wedstrijd is nog ondergang. We zitten in de eerste minuut van de blessuretijd met de hoekskop. En de prachtige kopbal van Martijn Barto. In zijn 100ste wedstrijd van de Boys kopt hij een heel wichtig doelpunt binnen. Want de grote vraag weer vanzelfs, wat doen de spelers met alle commotie om harde trainer heen? Had dat invloed of net? Nee, dat heeft geen invloed op de wedstrijd. We weten elkaars kwaliteiten. Daarom ben ik ook eigenlijk wel heel blij dat je na die 2-1 toch wel de 2-2 scoort. Anders dan zullen de mensen eromheen toch onrust creëren. Zo gaat het nou eenmaal. 2-2 zijn geen 3 punten, maar ik denk dat we wel veerkracht hebben getoond en dat het uiteindelijk wellicht terecht is.